Goedenavond, DJ Henk van Veldhuizen. Ja meneer, het is op het ogenblik, hoe laat is het precies? Ik vraag maar, kunt u even op uw horloge kijken? Ik schat zo in, even kijken. Bij mij geeft hij 8 uur precies aan. 8 uur precies. Dus u staat op het ogenblik achter de draaitafel. Volgens de organisatie en het schema. U hoort fantastische muziek. Hoe heb je dat aangekondigd? Dank u. Nou, als het goed is heeft onze Francis dat geweldig aangekondigd. Die is daar een ster in. Die doet dat als geen ander. Dus ik ga er eigenlijk vanuit dat Francis dat geweldig gedaan heeft. Die heeft alleen maar gezellige mensen uitgenodigd, heb ik me ook laten vertellen. Kortom. En je gaat er vanavond een topavond van maken. We gaan er een topavond van maken. Heb ik jullie wel voor nodig natuurlijk. We gaan er wel wat anders mee doen. Ja? Zo is het, top. Ik heb gehoord van de week Rob de Nijs uit de Rappen. Ze hebben Xander geweest, DJ nu vanavond de Hollandse Avond. Ja, ik mag daar ook een klein beetje meedoen. Ja, en klein dan, beetje? Ja, nou oké. Okay, qua lengte ben je er goed op. Alsjeblieft. Qua lengte ben je er nog helemaal. Ja, qua lengte ben ik er. Ja. Maar ik wil toch iets speciaals doen. Ik denk wel dat ik stond wel vroeg, moet ik zeggen. Maar nog 10. Ik bedoel, het is niet, ik sta liefst later op de deur. Hebben ze een biertje op natuurlijk. Ja, zij zijn wat lastig. Ja, dat is volgend jaar waarschijnlijk, hè? Ik mag heel blij zijn. Hey, goeiedag. Wat doen jullie nou weer? Ik zou het niet weten. Ik krijg net een biertje. Volledig op zijn hart. Dus je kan schieten die er wereldwijd uit kunnen. Daar gaat het om, toch?
Ja toch? En ik heb begrepen, we gaan nog iets speciaals doen. Ja, en we gaan gewoon van Andries even een